Hoe dat Kom nou. gepas wordt. Start. Hoe pols hier in die gesig gaan sit nie. Nigga. En heb je gestart om te push-ups te doen? Oh, daar record ik. Dat is Ai. Ik lieg net, kom Ja, hier, 30 seconds hoor. Die stol, is elke second die stol, ik ga een minute eet. Hoe wordt het zo Zie je dat stol, is Ik 3 heb niet gestolen nie. minutes. Ik heb nie gestolen nie. Hij komt Ek het nie stretch hier gestolen zo. nie. Kijk net. Hij is 4 minutes, kom. Ga aan. Zie je dat, 5, Ai man, kom. 6 seconds, 7. Ah, 7 minutes. Zie je dat? Ik ga me opstaan. Maar ik moest die hele energie, joh. Yes. Lijkt goed toch? Ja. Het je getrouwd om je nappel te vliegen van, dat is niet daar. Ik heb niet gestrand te fliek nie. Ik wil net die gedoen het. Hoe blij je me? Ik wil net die gedoen het. Hoekom? Nie blok nie. Wat? Blok nie. Wat blok? Nie blok nie. Twa! Was nou? Twa! Ai. Zie je, ik pay niet eens attention. Die mas weer. Nee, drum is skipper. Dit is mijne. As nie. Ik ken ik het ook long sleeves net. Nee, het nie. Drum is Ik skipper. zie aan like jy vat al twee van 2 p's het net van elke p myne is wat jy uitgestretch het net. Ai, Maar jou nonsens weight praat nee. nie. Nee, maar jou weight nee. Nonsens praat. Al die 2 ves wat jy het, een van hulle is myne. Hy praat boel. Af wat jou phone. Sick. Ek kom dank je.